Fanraionaren Jos Gommans en Huub Klefhals zijn begonnen met de realisatie van het Venroois Kroegenboek. Het duo ontving al tientallen foto's en verhalen. Op Facebook in de groep Venray, daar kwamen altijd wel eens wat oude foto's van de cafés, de pleinen en zo. En dan Huub die reageerde altijd met een heel verhaal samen met anderen. En ik heb al een paar keer gezegd van, jongen, daar moeten we een boek van gaan maken. Ja, daar zullen we zo over denken. En een paar weken geleden gebeurde dat weer. Ik zeg, Huub, en nou gaan we beginnen. Nou, en toen hebben we een paar keer gebeld, geappt, afgesproken. En ik heb een Facebookgroep gemaakt. 2 weken verder zijn we al bijna aan de 1000 leden. En nu gaan we er echt voor. Een van die verhalen die je geschreven had, daar heb ik ik denk een paar honderd of 300, 400 reacties op gehad. Zoveel, dus dat is onvoorstelbaar. En toen zei ik tegen Jos, ik zeg, luister, dan moet ik in het vucht overnemen, dan zal ik links en rechts met een verhaaltje vertellen. Want ik ben eigenlijk vanaf de jaren 60, kom ik hier verder in die kroeg. Ik ben met 263 Nijmegen gegaan, ik was de weekenden al in Venray. En ik heb dat kroegenleven van het begin tot het einde eigenlijk metgemaakt. Want dus nou is dat niet meer als vroeger. In de jaren 60 toen liepen er bussen vanuit Venlo Deurne naar Venray alleen naar de Langstraat te gaan. Er waren alleen op de Langstraat waren zo'n 20, 25 kroegen. Als ik er zondagsmiddags een kroegentocht begon, dan waren ze bij wie spreken s'avonds pas de helft gehad. Dat was onvoorstelbaar, zo druk was het toch. Wat is uiteindelijk de bedoeling? Er komt een boek, een kroegenboek. Wat komt er allemaal in? Dat ligt aan de mensen op Facebook die foto's sturen en die ons verhalen vertellen. Zo. Maar we moeten nog wel even uitzoeken hoe dat zit met de rechten van de foto's en de rechten van de verhalen. Want dat schijnt ook nog een probleem te zijn. Want je krijgt een hoop oude foto's binnen, je krijgt verhalen binnen. Heb je er een beetje op gekeken? Het is meer dan ik had verwacht. Ja, zeker. Tipje van de sluier oplichten alvast of niet? Ja, nee, zo even 1, 2, 3 niet. Nee, daar moet ik echt even over denken. Ja. Maar Huub kan dat ongetwijfeld wel. Als ik een verhaal mag vertellen, dan van het niet. We waren op de vrijdagavond, het vroor, het krakte, het was koud. En ik kom vrijdagavond na 9 uur, ik ga in de winkel, dan ging om 9 uur dicht, kom ik er bij de kok door aan die Langstraat. En er zat niemand binnen. En we waren toevallig, dat jaar daarvoor waren we in Gran Canaria geweest. Hè. Toen zei hij tegen mij, god, zaten we in Gran Canaria. Toen zeg ik hem, ja, dat was wel een verschil. En toen zei hij, waarom maken we dat hier niet eigenlijk? En dat was een discotheekje en er zat niemand binnen, hier maar niemand. En toen zei ik, hoe wil dat doen? Hij zei, we hebben hier geen zand hier, dan maken we het strand. Ik zei, nou, doen we. En zonder te wissen, we hebben de kool aangepakt en we gaan met geen zand, groeiden we binnen. De hele kroeg gooiden we vol zand. Toen kwamen er tuinsturen bij, daar kwamen parasolen bij. En toen zaten we er zo met een sigaret in de mond samen te kijken. Hij zei, ja, ik moet een zwemboek zijn. Ik zeg, ik heb geen zwemboeks bij me. Ja, die pakte we van de Gertjan. Dan weer van Gertjan de zwemboeks gepakt, hij de zwemboeks aan, zonnebril op. En het was onderhand 10:30 geworden, parasols erbij. Toen hadden ze een ronddraaiende bol met allerhande lichtjes. Het was net echt. En toen kwamen de mensen binnen. En die keken naar en die wisten bij God niet wat er allemaal gebeurde. En toen hebben we dan heel gezegd, tot geloof ik 4 uur s'nachts, dat bovenlijf, waren vooral die bij die doen alles uit, behalve de bikini BH. Nou, het was inderdaad, het was te gek voor woorden, maar het waren geweldige fijne tieren. Dus we gaan daar nou elke woensdag van 9 tot 11 hier in de Uitmarkt gaan we daarover vergaderen. Met een glaasje bier erbij. En dan moet dat allemaal vorm krijgen. Naar verwachting is het boek over een jaar klaar om gedrukt te worden.